Thomas, gefeliciteerd met de feestelijke aftrap van de Business Club Delenswaard. Wat betekent dat voor voetbal in Delenswaard? Nou, voor voetbal in Delenswaard betekent het eigenlijk dat we de sponsoractiviteiten op en rondom het veld, dat we die eigenlijk samen gaan voegen. Op en rondom het veld op Sportpark de Boekweit. Dus er hebben een drietal verenigingen hebben daarmee te maken. SV Delenswaard, SCD 83 en de jeugdvereniging JVC Delenswaard. En we gaan eigenlijk de activiteiten samenvoegen met als doel om ondernemend Delenswaard en omstreken aan de voetbal te binden en andersom. Want wat we zagen eigenlijk een negatieve trend. De sponsorinkomsten liepen van alle drie de verenigingen terug. En dat kwam eigenlijk doordat niemand voelde zich verantwoordelijk om eigenlijk de volledige taak op zich te nemen. En iedereen liet er wat voor weg. En op een gegeven moment hebben we gezegd van we moeten er gewoon wat mee gaan doen. Want anders loopt dit uit in een debakel. En kunnen we straks helemaal niks meer op commercieel en financieel gebied. Dus nu hebben we de handen ineen geslagen en Business Club Delenswaard opgericht. Daar hebben we voor een dadelijk bestuur in het leven geroepen. Die bestaat uit Sander Harbers, Robert Prinsen, Guido van Zijl en ik zei de gek. En hebben we een mooie commissie voor opgericht. Waarbij een viertal mensen van SVD plaatsneemt. Dat is Hilco van Dijk, Harry Borger, Harmen Klinkenberg en René Hendricks. En namens de Zaterdag, dus namens SCD 83, zijn dat Robin Drent, Stan Dekker, Jelme Koes en Jacques Hogeveen. Zodat we die verdeling gewoon goed hebben, de verhoudingen goed. Zodat de achterban daarachter bij de verenigingen ook gewoon een goed gevoel hebben. En JVC, we hebben ook diverse gesprekken gevoerd met Michel de Vries en met Roland Knol. Zodat ook zij gewoon volledig in het idee meegaan. Ja, en dat is eigenlijk wat we tot op heden gedaan hebben. Ja, maar nou ben ik dus ondernemer en wil ik graag sponsoren. Hoe gaat het in zijn werk? Voorheen was het zo dat er drie verschillende verenigingen dan aan de kassa kwamen. En dat is voor een ondernemer eigenlijk wat raar. Want die ondernemer gaat dan denken van als ik de een sponsor moet ik de ander ook doen. En andersom. Dus wat je dan ook zag is, dan doe ik toch maar niks. Of dan doe ik een klein bordje of doe ik een beetje bij JVC. En dat is gewoon een negatief resultaat wat we onszelf in de hand gewerkt hebben. Dus we zeggen van we moeten gewoon één partij zijn voor de ondernemer. Die wat wil doen voor voetbal in Delenswaard. En dat wordt dan gefaciliteerd vanuit de Business Club Delenswaard. Ja, jullie bieden een mooi sponsorpakket aan, hè? Klopt, we hebben een drietal sponsorpakketten. Goud, zilver en brons. En het varieert wat er in het pakket zit. Dat heeft dan ook weer te maken met de prijs die eraan hangt. Maar we willen wel zeggen, maatwerk is altijd mogelijk. Maar de ondernemers, waar kunnen die de informatie vandaan halen? Tot op heden hebben we helaas nog geen website. Daar zijn we wel druk mee bezig. Maar ze kunnen zich gewoon melden bij een van de gegadigden die ik net genoemd heb. En wij zullen ze ook proactief benaderen na vanavond. Om gewoon ook weer Delenswaard op voetbalgebied op de kaart te gaan zetten. En een ondernemend Delenswaard, wat ik net ook al aangaf, echt te gaan weer verbinden met de voetbal. Dat gaat jullie lukken. Dit is een hele goede zet dit. Ik ben er zelf ook van overtuigd dat het gaat lukken. Ik denk dat we het met elkaar moeten gaan doen. Samenwerken is wel het juiste woord hiervoor. Het woord wat bij beide verenigingen niet altijd even breed gedragen wordt. Wij moeten als Business Club Delenswaard daar eigenlijk een goede basis voor leggen. Zodat op den duur dat het samenwerken in de breedste zin van het woord alleen maar beter gaat. Dat we naast het commerciële en financiële aspect ook nog meer voordeel gaan halen. En dan moet je ook denken dat we gewoon het voetbalniveau in Delenswaard omhoog willen hebben.